Wacht. Ja, ik moet dat er dan uit. Nee, wacht. Hallo iedereen. Hallo iedereen en welkom op deze video. Vandaag spelen wij met een paar vrienden Minecraft. Ja, dat is het. We hebben er echt 2 uur over gedaan om elkaar te vinden. Ja, ik heb half hartje, hè. Ik kan niks doen. Heb jij nog een wat Nee, maar als ik mijn bak voetbak heb, dan helpt dat niet. Ja, ik ben al bezig. Hallo iedereen, welkom terug bij een nieuwe... Oh, hallo iedereen, oké, sorry, ik heb mijn bed niet op. Hallo iedereen, welkom terug bij een nieuwe commentary. Vandaag gaan we Minecraft spelen met vrienden, Felix de Klerk, Felix de Dek. En die... Ah, ik ga zwaar met mijn naam gezegd. Hé, maar ik ben bijna dood. Ik mag mijn naam gewoon niet zeggen. Ja, Wij spelen vandaag Minecraft. Meer weten, free.minecraft.net. Oh ja, ik heb mijn hak uitgedoofd. ik wil gewoon in de beschrijving. Yay! Ik heb hem heel Ah hard. ja, die Yes. gaat... Yes, ik heb hem heel hard zo. Pas op, zombies! Zombie attack, zombie attack. Ik ga dood! Fuck, ik ben dood. Rem! Ik ga dood! Ja, ik ben dood. Ik heb de dood. Nee, ik ben ook dood. Nee, ik krijg er nu zombie gaan mij killen. Oh nee. Nee! Nou, nee. Ik heb een half hartje. Ik heb stones. Ja, en we waren zo ziek begonnen. Ik kan wel een andere server pakken. Een andere. Maar pak mijn stuff op. Ik had het goed Maar ik hoop niet meer, maar ik kom even aan. Ik ben mijn HP 0. Ik kom gaan duren naar mijn server. Lief.